We zijn op zoek naar de Recycle Boulevard. Kijk, dat is daar. Dan moet je eventjes omlopen. Omlopen? Oh, dat is daar. Ja. Oké. Hier ziet die man dan met dat gele ding wel. Ja, zie ik. Ja. Daar moet je langs. Super, dankjewel hè. Geweldig. We wachten op de iepening. Dat zo het 10 minuten zelf plak in het goed is. Er zijn mensen al te wachten hier. Die willen natuurlijk heel graag zien. 2, 3, 4. Dames, heren, jongens, meisjes, welkom bij de opening van de Recycle Boulevard van Omring. Nou, dat is wel de iepening geweest, denk ik. Happy to see you. Alles komt hier bij elkaar. Je willen natuurlijk heel graag binnen zijn. Wij houden pensioen. Nou, geen zin hoor. Fantastisch. Hele mooie projecten. U zometeen ook. Kijk uw ogen uit. Koop mooie dingen. Zegt het voort. Leeuwarden is echt... Vroeger plakten wij een stickertje en schoven we door. En de brug naar het onderwijs is gemaakt en daarom Frank van Hout, lid van het college van bestuur van ROC Friesland College. Waar komt er al, hè? Toen zei hij, dat zien we wel. En toen zeiden wij, dat is goed. Wil je feliciteren met de band, jongen? Dus ik haal de trotse filiaalhouder hier naar voren. We willen iedereen natuurlijk zo snel mogelijk naar binnen om die koopjes binnen te halen zelfs. Oh, dat is geweldig hier. Ja. Iedereen wil je maar naar binnen daar. Ongelooflijk hè? Ja, we staan naar de leeuwen hoor. Ja, de rotzooi. Nou zeg. Geweldig. Wat wel mooi is, dat je wel mooi room opzetten. Dus als je van die kringel opent, dan gaan ze alles maar op een bulten hoor. Maar hier is echt een beetje wat dingen om het zo in te richten. Dan had je toch een IKEA-idee krijgt hier gewoon. Maar als je dus een atelier, zoals hier, dit is een klokatelier, dan denk ik even verder. Dan had je hier het elektronica-atelier. Ben je een beetje klaar voor waar ik ook ben? Ja, we zijn wel klaar voor je. Ja. Maar het is heel rustig. Ja, maar je moet eerst al het beginnen, dan kijk je. Ja. Dan is nog wat verder zo. Dan komt bij het fietsenatelier. En dan zag je zo wat dingen. Op zich wel heel leuk. Dan kun je dat gelijk aanpassen. Goeie dag. Hoe gaat het mij? Nou, ik ben alweer in een oorgedeelte. Dit is mijn slapen en techniek. En het is ongelooflijk grut. Heb je wat voor? Ja, een blikopener. Een blikopener, die hebben we nodig. Had ik nodig, ja. Maar een schuilappel, hè? Nee, dit is moeilijk maar gevaarlijk. Dat is een mooie blikopener, dan kan ik een blikopener Ik ben soms een beetje aan de gang, dan ga ik dan net wat in de pannen. Nou, we komen uit de wagen, dus moet ik altijd bij de messen zien vanzelf. Ja. Dan valt hij nou wat messen tegen. Komt lekker kalm. Het gaat wel lekker, dat jij wel. Ja. Je moet nog aan het prikken, hè. Dit prikt weer prikken, dan mag je maar prikken. Hoe richt je hier de boel in? Sorry, wat zeg je? U bent van de richting? Ja, van de styling, dat klopt. Ja, waar let u nou op bij het styling? Nou, dat het wel bij elkaar past. Dat het wel in harmonie is en qua ook verschillende stijlen zijn. En ja, maar bent u nog steeds aan het inrichten dan? Of, nou, aan het bijwerken. Aan het bijwerken? Ja, klopt. Netjes maken. Het gaat zo snel hier? Ja, het gaat heel snel. Het moet echt goed bijgewerkt worden. Verkocht, hè? Verkocht? Hij komt weer verkocht. Zo snel gaat dat. Ja, ik zou net zeggen, de hele winkel die is in één keer wel leeg, jongens. Ze mij zo een collectie had. Ja. Ga je nog wat onder te leveren dan net? Wat zei je? Ga je nog wat onder te leveren? Nee. Ga je al wat gekocht? Nee, ik heb ook nog niet gekocht, nee. Nee? Ben je nou iets op ziek? Nee, ook niet. Gewoon even kijken hoe het hier vergaat. En het is hier inmiddels Angrut druk hier, hè? Er is een kassa ergens, die ken je, machine. Ja, het is hier druk, net? Ja, ongelooflijk, hè? Hou je wel een beetje van druk dan net? Ja, ik vind het hartstikke mooi natuurlijk, hè. Wat vind je van de kringel op? Ik vind het geweldig. Maar mijn kleindochter is straks aan het showen, dus... Wat, nu aan het showen? Ja, die gaat straks showen. Oh, oké. Elke gaat die showen. Oh, showen? Showen. Oh, showen. Showen. Het is hier weer druk. Ja, het is ongelooflijk. Ja, maar te zien hoe die rij van die kassa is. Hier wordt ook nogal op wat omhoog. We gaan nog even beginnen in de rij. Ja, ik ben ook nog aan het werk ook nog. Dus, je bent nog niet klaar. Ik heb het tussendoor nog. Nou, hij is gewoon mooi. Hij is gewoon mooi? Ja. Ja, ik vind het gewoon mooi. Ja. Voor een huis? Maar ja. Ja, tuurlijk. Kan iedereen meekomen? Lig je aan? Oh, in de Samai, hè? Oh ja. Weet je, wat dacht je wat die kost? €50. €50? Ja.
€50 voor een... hoeveel graden meer kan je ervoor geven? Ja, toch? 3 graden meer. Je durft het toch aan in de rij? Ja, moet een keer. Dus dan kan ik wel heel handig. Via jou natuurlijk kan ik wel even iets erbij indrukken. Ja, want Suzanne zag ik ook al net lopen. Oh ja, kijk, de meeste zware op waren. Oh, ik moet maar gewoon. Zo. Ja. Ik zat heel rij van oren in, hè? We zijn wel langer aan het worden. Voor mij ben jij de laatste in de rij, hè? Ja, volgens mij wel, ja. Ja, dus we beginnen bij jou en dan loop ik helemaal naar voren. En kijken hoe lang die rij voor jou is. Ik denk dat je nog wel even staat. Nou, het is Erik nog helemaal. Nou, is Erik nog een stuk rijden. Ik heb popjes erin voor de kleinkinderen. Ja. En servetten. Ik denk nog geen €5 met elkaar. Nee, dan kriest het hier. Nou, en dit is voor de chocolaatjes. Oh ja. Hè? Is het een ontmoetingspunt? Is het een ontmoetingspunt? Nee, dit is een keepje. Dit is een keepje? Ja. Wat dan? Ja, mooi ding. Een bureaus hier, dan mag je dan daar gaan zitten werken. Ja, hij is tweezijdig, hè? Ik kan deze kant direct nog spul inlezen. Is dit een sfeer ding, man? Ik denk het ook. Ik dat stelt niks voor. Nee, ik ken het helemaal. Ik ben zwanger. En mag gauw uit de avondscape in de huffen binnen. Geweldig. Wie zwaai nou al, hè? Of zwaai je, vond het een leuk filmpje door een toe omheen. Als meer en abonneer dan op mijn kanaal. Geweldig.